zitten de bankzitters niet op een bank? Ik kom voor die bank, jongens! Waar is die bank? Ik ben hier gewoon omdat het leuk is. En wie goed cape en wie een goede artiest. Ronnie Flex! Ik ben hier voor mezelf en voor chitten. Alcohol. Bankzitters. Ja, dat weet ik zelf eigenlijk ook niet. Bankzitters natuurlijk. Ronnie Flex, sowieso. Voor het bier. Voor ook het bier. Ja, ik ben mooi aan een lijp. Ik zei een lijp? Wat voor festival? Ja, een lijp, zo heet het. Haha, zei er. Ik zei, wel grappig. Dus ik op ziekje en nou, zo een bank zitten. Dus ik denk, ik kom echt maar even naar. Het ziet er fantastisch uit ten eerste. Klopt. Waarom zijn jullie hier vanavond? Omdat ze ons gevraagd hebben om hier te zijn eigenlijk. Jullie gaan presenteren of wat gaan jullie doen? Nee, wij zijn Headset vanavond bij de Silent Disco. Dat is een soort promotie naar Doorbitch. Ja. Eerst ben je Doorbitch, daarna mag je echt de headsets gaan uitdelen en ben je Headset zoals wij. Wij zijn hier bij de Silent Disco, hier achter ons. Je moet daar kijken. Oh, daar achter ons? Ja. Daar heb je dus koptelefoons voor nodig. En wij delen die koptelefoons uit en we nemen ze ook weer in. Waarom zitten de bankzitters niet op een bank? Ik kom voor die bank, jongens! Waar is die bank? Waar is die bank? Waar is die bank? Wij zijn hier voor de Secret Stage. Ja. Wij zijn heel geïnteresseerd in de techno gebeuren, daar houden wij wel van. Ik kom hier voor de Secret Stage, de Yorix. Ik eigenlijk ook. Suipen tot je gaat kruipen! Boete, brie en greene cheese. Wie dat net 6 keer is geen opdrochte vries. Leer dat in je hoofd.